Goeie en welkom bij het Politbureau, het wekelijkse politieke programma van Omroep Friesland. Uw gast is wethouder Nel Haasma van de gemeente Waardhoeken. De gemeente Waardhoeken had al langer ervaring met arbeidsmigranten. Polen en Grieken die in de kassen werken. De huisvesting van deze mensen is een probleem. Waar moeten ze wijnen en hoe houden je draagvlak onder de oorspronkelijke bewoners? De gemeente pakt ermee om. Nou, laten we zien hoe dat uitpakken, dat de miljoenpakken uitpakt hier in het Politbureau. Welkom Nel Haasma in het programma. Is het eigenlijk wel een taak van de gemeente om te zorgen voor de huisvesting van deze arbeidsmigranten? Maar die werknemers tot van, werkjouwers tot van? Zo kun je het stellen, maar daar hebben we natuurlijk geen voorzieningen voor getroffen. Dus ze proberen om huisvesting te vinden binnen het dorp. Ja, maar moeten die werkjouwers er net van? Waarom moet je met als gemeente van? Waarom moeten de bewoners daarvoor opdraaien, financieel? Nou, bewoners, ze kunnen wenningen huren natuurlijk. Hè? Dus ze kunnen dat doen via de wenningstichting en dat gebeurt ik wel. Dus die kunnen arbeidsmigranten huisvesten. Ja. En dat gebeurt ik. En Ja. ik wil in de particuliere voorraad wordt er wel weer wenningen omgekocht. En weer arbeidsmigranten huisvesten. Johien, een denkrichting zat aan zo'n waar 1% van een dorp mocht dan bestaan uit mensen die dan arbeidsmigrant binnen. Maximaal 10% in de strutten. Nou zijn we er nog wat fjouwe mensen dan in een hoes, 24 meter ertussen. Dan hebben we alle argumenten neemt en dan zo handhaven worden. Ja. Toch in jouzelf die handhaving wat loslitten. Ja. Waarom? Als je dat wat je krijgt neemt, dat weer beleid van 2009. Belsum weer een aanleiding, daar weer een 14 wenningen in een nijbouwweek kocht. En daar zo'n allerhande arbeidsmigranten huisvesten worden. Nou, de gemeente Menamerdeel had daar gesprekken over gehad, maar daar weer men net helemaal uitkomen. Toen had dus de gemeente hier gevraagd van stel zo gauw mogelijk beleid op. Maar ja, beleid in een paar weken tijd, dat krijg je net varkoor. Toen is de jongen van welk beleid leidt er eigenlijk? En in Verenigde deel leidt datzelfde beleid wat je krijgt schetsen. En toen hebben we gezegd dat beleid leidt weer voor heel Waardhoeken hielden. Dat beleid weer van 2009 en we hinden het erover in 2018. Toen zei de gemeente hier natuurlijk, beste wethouder, maar dit beleid moet je hem actualiseren. Want het is al het beleid, je moet met partijen in gesprek gaan om het te actualiseren. Maar toen Hinjo dat actualiseert en toen bleef eigenlijk alleen op die 1%-regeling in het dorp oer. Heel soort politieke druk vanuit de dwarsbelangen. Toen hij ook pas, vlak voor een keerkomst in Frensje, dat inlutsten. Ja. Wie dat vrijwillig? Ik mag het even schetsen hoe het gegaan is. Wij hebben de werkjouwers in Peteerwest 2 keer. En die werkjouwers zijn die 1%-norm knelt. Dat reden we net op, dat maar we rommer doen. En toen gingen wij samen als college een soort van denkrichting van, nou dan moeten we hem loslaten. En dan gaan we daarna met degene die het verzoeken tot handhaving dienen, de dorpen, gaan we in gesprek. En toen zei die dorpen, hallo, je hebt u helemaal net luisteren. Je hebt u helemaal net vragen hoe het moet. Dus wij willen graag een stem hebben. En toen had de politiek zijn, wij willen een kernteam, we willen informeerd worden. Nou, dat hebben wij gedaan. En toen op een gegeven moment woonden wij die denkrichting uitlezen. Ja, het weer niet meer uit te lezen. Mensen geloofden het net, hè, want ze laden het uit van het werd 10% per dorp. Nou, dat wil niemand, dat snapten wij wel, maar wie ook 10% per stritten. Ja, want dat is ook een probleem voor zelf. Hè? Want hoeveel mensen gaat het eigenlijk Precies. om? Hè? Weet je hem dat als gemeente was? Want Nou, er zijn dat- heel veel verschillende cijfers die roleren. Ja, Hè? Dus dat de klopt. 600 en 3400. Heb je Ja. enig idee? Nou, wij, toen we maar de werkjouwers om tafel zitten, hè, toen is er ongeveer een aantal van 1200 uitkomen. Terwijl er een 600 bij u geregistreerd binnen. Dus mensen die je kwatter wennen als jouw mannen, hoe zeg ik net te registreren? Dus heel veel mensen registreren zich net. Nou, we verder in gesprek in jaren, er binnen eigenlijk veel meer dan 1200. Maar is het gek dat je als gemeente geen idee hebben om hoeveel mensen het hier gaat? Nou, daar ben we net uniek in, want dat gebeurt in de landen zo, omdat mensen zich net hoeven te registreren. En soms is een fjouwer... Alleen als ze fjouwer, als kwart als jouw man. Ja, maar als je langer als jouw mannen laten eerlijk wezen, dan binnen nog een aantal mensen die denken, ach nou, dat registreren, dat let ik wel. Maar dan heb je Dus een dat heel weten we net probleem. precies. Want dan weet je als gemeente, dus ik haat net, wat er nodig is. Als er de ene keer 400, de andere keer 2000 binnen, Ja. dan kan je die huisvesting nooit op aanpassen. Rindio Nou, rationaal nou. Nou, zie je daarom weer die 1%-norm. En als Ja. je dan 40 dorpen hebt, dan kun je nogal wel wat huisvesten. En dat knelde nou nog net. Want de wenningcorporatie, die huisvest ik arbeidsmigranten. Maar er waren particulieren die die wenningen opkochten. En daar ging het ik mis. Ja, de Paul onder woorden Berlsum, hè? Ja, Daar nou, weer de waren leveren eerst zol in 14 de ding. wenningen in Ja. één week. Nou,
dat kan natuurlijk net. Nee, daar ben je het wel mee eens. Dat ja, net absoluut. Ja. absoluut. Ja. Maar als je als gemeente eigenlijk kwalijk zicht hebben op om hoeveel mensen dit gaat. Je weet niet onder welke omstandigheden dat ze wijnen. Ik net hoe ze werkje. Zit je dan als gemeente net een kwart in je zorgplicht? Nou, als je ken ik de discussie omgaan van ja, maar wij willen dat uitzieken, dus we bellen bij elke voordoorom. Ja, zo werkt het net in Nederland. Ja. Meestal mooi wennie, weet ze wennie. Maar steeds je er maar eigenlijk van, we kunnen er nooit achter komen? Misschien komen we er wel net achter, maar... Dan neem je er genoegen mee. Nou, we zullen het nooit precies weten, omdat, wat ik rechts schetste, die 4 maand, dat is vrij. Het is seizoensarbeid. Maar je komt ook mensen van boeten die bijvoorbeeld een klus klaren maken voor een bedrijf, misschien wel met 10 mensen, die registreren zich net direct. Ja. Dus, en wie dat dan precies binnen, dat weet je nooit precies. Nee. Dus je kan nooit precies weten Is dat een wenselijke situatie? Nee, ik denk het net. Het gaat er vooral om van als er arbeidsmigranten binnen en die werkjouwers en die uitzendbureaus weten natuurlijk wel hoe vol het dat binnen. Dus die informatie zullen we nou ook ophellen. Ja, is dat de oplossing? Wordt op die manier in kaartje te krijgen? Ik om te weten wat je op beleid bedenken moet? Ja, want wij gaan dat zelf eerst. We gaan het beleid actualiseren en gaan met partijen in gesprek. En dat dienen we per partij. En toen er wel zijn, gaan normaal in gesprek, want dat is volle beter. Ja, dat kwam er in Fransje uit. Ja. In Marsenheim vorige week als aangekomst Han, waar iedereen bij zit. Ja. Is dat vertrouwende werk? Want uitstuurbureaus, dwarsbelangen, er weer nogal wat wantrouwen. Ja. Is dat nou wel goed? Nou, Ik omdat ik even in herinnering ben dat die uitzendbureaus er pas op het allerlaatste moment in die werkgroep kwamen binnen. Nee, die uitzendbureaus zitten ik bij de werkjouwers. Maar goed, dat wie een partijen. En dat wie net het dwarsbelang. En nou, neem het maar op, die partijen winnen er net bij. En toen het er hier vooral oproepen, een brede discussie om. Dus dat gebeurt nou? Ja. En nee, nou- dat wie 13 november. Ja. Toen hebben we iedereen, En toen nou hoor ik iedereen even Ja, waarom nou is zien het hoe weer ging goed. het. Er is nou een extern bureau bij. Ja. Als ik me net verzin, binnen nou nog een paar oplossingen. Uit Belsum waar ik zijn, doch het boet naar dorp, bijvoorbeeld in het boetengebied. Ja. Doch het op een bedrijfsterrein, Ja. in Loodsbiegeliks. Of in de kern zelf. Ja. Wat had jouw voorkeur? Ik denk dat het een mengeling wordt. Maar ik wil geen voorkeur uitspreken, want er is een werkgroep, nou net van niks in omgesteld, die dus verschillende partijen besteedt, zodat die partijen met elkaar hun argumenten uitwisselen en ik hun verantwoordelijkheden met elkaar bepalen. Ik wacht je erop, maar je hebt wel een bepaalde visie hierop. Nou, ik denk, als je die 1%-norm zat dat alle beleid hielden, dan moet die dwarpen wel maar leven. Maar als het volle meer worden, dan kunnen ze net maar leven. Dus afhankelijk van het aantal mensen dat het er om gaat, daar heeft eigenlijk net zo volle zicht op. Die 1%, dat is eigenlijk wat je als college dit staat willen? Dat is nou de regeling die het vaststelt is in maart. Maar dan kan je het bedenken dat die 1%, dat ben misschien mensen die in de zin je komen, De dat die zinnen in vallen het net dorp eens komen. onder de regeling. Nou, die vallen er net onder, Nee. maar maximaal 4 mensen die dan in zijn huis komen kennen. Ja. De rest die moet dan bijvoorbeeld bij de tunker zelf op het Dat terrein. zou kennen. Maar bij als je een daar boer. is nou de werkgroep die daar zich op boegt, nou die wil ik net voor de voet naar innen verzet. Nee, maar je verwacht natuurlijk van een wethouder op een gegeven moment. Ik wil dat hij het voortouw neemt, dat hij maar een concreet idee komt. Dat hoe dat idee nou net te worden. Maar wat Nee, maar als je, waar steen je dat ook is voor? nou zo mooi naar mij besturen. We hebben nou juist zijn, we wilden mensen. Ik heb nou hier heel goed bij beloeken. Die praten uit ervaring, die praten maar Je uit. bent van die fout leert eigenlijk. Ja, ik Volg het je wel. al- volg je al wat Fout, eruit maar- komt? wat zeg? Volg je al wat eruit komt uit dit advies? Dat hing er vanaf hoe het advies eruit ziet. Maar het is natuurlijk ja. wel, ik heb van de week ik zijn in Marsum. We hebben natuurlijk nou zijn van werkgroep geen aan de gang. Het zou wel heel wat wezen dat we dat nou Ja. negeren zoen. En nou je Ik dit als in, college en gemeente. En nooit dit zo gebeurt. Ik helde die geerkomsten in Fransje nog in mijn gedachten, daar wie ik zelf bij. Ja. Hier het net volle jaren matten. Dan hier je die politieke partijen net in je hand, hier het dwarsbelang vanaf het begin positief Nou, is. wij het door nabij besturen. Want we zijn van geen maar partijen in gesprek om het te actualiseren. Dat dachten wij, we dienen maar en de werkjouwers en huisvesten nemen op en daarna de dwarpen en zo. En daar is van zo'n, nee, dat hier niet tegelijk van maken. Op zich ging ze daar een punt. En toen hebben we gezegd, oké, we doen het opnieuw, want we willen grauwe oplossingen hebben Ja. in Meerskip. Als we hier nog zitten, we hebben nog heel even, per woorden, komt die oplossing er? En wat is het? Die oplossing komt er. Een migrantenhotel? Dat zou mogelijk kunnen. Ja, dat is serieus optie. Nou, we hebben natuurlijk al rond Thomas die flexwonen. Ja. Die het voorbeelden Die zien begeleid in het. de landen.
Want wij zijn echt net uniek in Waardhoeken met dit vraagstuk. En die heeft voorbeelden zien laten hoe het kan. Ja, en daar zal die werkgroep zich natuurlijk Lietse Wenningen, maar ik een AMC, een arbeidsmigrantencentrum. Ja, maar het kan bijvoorbeeld ook in agrarisch vastgoed, wat bijvoorbeeld leeg staat. Ja. En het zou ik op een bedrijventerrein kennen. Maar goed, dat vreeg het ik nog wel wat, want dan ga je natuurlijk ook ruimtelijke plannen en ruimtelijke procedures. Dus daar hebben we de provincie weer van nodig. Maar daar zullen we ons wel voor inzetten Dat kunnen, elke wat niet mij betreft. uiteindelijk tevreden stelt worden kan. Heel graag. Nou, we wachten het vol spanning al. Er moet nog wat werk erin worden. Maaien beklo, komt het advies van de werkgroep. Ja. Ja, goed, dank u wel. We laten eens even Sjen naar Gerco van Beek, die een cartoon hoe deze materie tekenen heeft. Nou, wat leuk. De winkel van Nel, de tekening van Gerco van Beek, uw cartoonist. Die dank Nel, om zo maar even te zeggen, van je komst naar het politbureau. En we hopen dat je beschikbaar bent over dit programma. Zeker. Ontzag hier het politbureau. Bedankt voor het zien en graag ont na je weekend.